Ja, ik sta te popelen. Ik heb er zoveel zin in. Daar heb ik gewoon vertrouwen dat het goed gaat. Ja. En we nemen de jongen hier op, waar we alles weer heel thuis hebben. Hè? Dat doen we altijd even. Ja. Starts somewhere. It all starts with one. Everything comes from somewhere. Super! Oh, wat mooi, wat mooi! Prachtig. Ja. En een enthousiast publiek. Ik zit er bij mensen die zijn hoe is het in de wereld mogelijk? En nog maar die klaver. Hoe is het mogelijk, zei de man. En toen val ik in een linie. Rustig zitten hier. En nog beter als juist de generale, dus dat is super. Heel mooi om te zien. En de meesten zijn allemaal enthousiast, dus ja, super. Lietse jongen, roep me waarom. Wie ziet nou van het vertwarke stroon is, dan zong ik van jou. Geweldig. Ik heb genoten. Fantastisch. Prachtig. Prachtig mooi. Jou niks. Ik ken al wel een keer. Ja, ik ken al wel een keer. Een applaus, hè? Ja, prachtig. Ah, top. Ja, super verhaal, hè. Wat vind je nou het leukste van die hele Alles wie het leukste. Alles. Geweldig. Gulle. Zo mooi. Jongen. Ik kies er nog een train. En toen dacht ik, wat is het dan mooi, die hinders en het frisk. Ja, het is toch van ons. Meestal vind ik het. De meeste klappen alle keer en alle bekenden rondom dat. Nou, dat je wel wat, ja. We hebben een grote familie met elkaar in die Friese hinders. Mag ik eerlijk zeggen. Enorm applaus voor onszelf.